Feyenoord-talent Orkun Kukçu heeft zijn contract vandaag verlengd tot de zomer van 2023. Kukçu scoorde zondag in Arnhem nog een doelpunt voor Feyenoord tegen Vitesse. In die wedstrijd moesten Kenneth Vermeer en Tony Villena geblesseerd toekijken, maar vandaag zijn de doelman en de middenvelder weer aangesloten bij de groepstraining van Feyenoord. Alleen Justin Bijlo en Jeremiah Sint-Juste waren vandaag niet op het trainingsveld. Sint-Juste raakte zondag geblesseerd aan de hamstring en het is nog niet bekend hoe lang hij uit de roulatie is. Qua blessure leed dus weinig zorgen voor Feyenoord, maar de club zit wel in zijn maag met de straf die de tuchtcommissie van de KNVB maandag uitsprak. Dat er naar aanleiding van het afsteken van vuurwerk in de wedstrijd tegen PSV geen publiek welkom is in vak S tijdens de wedstrijd Feyenoord-Heerenveen. Op social media roepen veel supporters op om solidair te zijn en de wedstrijd maar massaal te boycotten. En die mening wordt gedeeld langs het trainingsveld. Ja, zeker. Ja. Gewoon omdat alles eigenlijk een beetje kapot gemaakt wordt. En daar ben ik het er wel mee eens. Je bedoelt alle tradities? Ja. Eerste training, geen vuurwerk meer. Wordt ook besloten. Het is gewoon maar wel de spullen of de plaatjes ervan gebruiken. Dat is meten met twee maten, moet je dan ook niet doen. Kijk, je hebt een bepaalde groep die altijd dus alles roept en alles doet. Maar op het moment, als het moment daar is, dan zijn het er maar misschien 100. Denk je dat het juridisch ook wel mogelijk is dat ze zomaar supporters die geld hebben uitgegeven voor een seizoenkaart het stadion kunnen weigeren? Ik denk niet dat ook mag. En ik denk ook als ik supporter zou zijn en ik zit op vak S en ik heb daar een kaart voor, dat ik echt mijn geld terug ga vragen. Ja. U gaat gewoon 4 april Feyenoord-Heerenveen? Jawel, gewoon, ja, tuurlijk. Want op vak K moet je toch iemand hebben zitten. Dus,